Mijn naam is Wim Brons, ik ben de Frieske Top 100 baas en ik wil even 3 zaken met je terugnemen. Nog een tweede kriesdij, 4 uur kun je stemmen op friesketop100.nl. Doch dat even, jou je favoriete top 5 terug uit het heel kind. We hebben graag zo relevant mogelijke top 100. Die tweede kriesdij, dat wordt al een behoorlijk feestje op radio en tv. Live muziek van onder oren Country Wietske, Marcel Smit, Johannes Rietma, Tjerk Bootsma Trio, Wiebe Kaspers en Marian Venema. Je kunt dan je top 5 nog terugbellen aan de artiesten en er echt nog zelfs bijwezen. Kaarten worden voor het op de radio. Artiestdij is de topdij. Draaien we vanzelfs de top 100 op radio en tv, maar alles erop en eraan. En kom ik of mijn collega top 100 presentatoren Femke de Wallen en Geert van Tunen graag deel bij de camera om de top artiestsfeer live bij jou te registreren. Hebben we een top artiest evenement of wit je erin? Mail me dan even op wim@omroepfriesland.nl of jou terug op uw Frieske Top 100 Facebook site voor het even liken en je blijft ook nog op de hichte van de top 100 ijs en de Friestalige muziek in het algemeen. Dat wie het. Dank voor de aandacht.